Nou is de 6 uur moas. Waar maakt je appetiet heen? Ja, naar het ziekenhuis, dat MCL. Maar de meesten gaan maar de auto die kant uit, of maar de trein. Ja, het is waar je plezier aan beleefd, hè. Maar is dat een heel lijn? Ja, maar ook. Dan ben ik wel een beetje gewend, hoor. Want jou rennen wel vaker? Ja, inmiddels 30 jaar. 30 jaar al? Ja, en dan heb ik met elkaar 162.000 kilometer gelopen. 162? Ja, Dan maak je wel heel vaker rennen, net. ja, gemiddeld iedere dag 20 tot 25 kilometer. Je bent al mooi aan onderwijs. Gaat wel. Wat wat? Loopt wel redelijk. Je hebt wat last van je kiel, of net? Ja, ik mis mijn stembanden. En daarom ga ik nu al helemaal naartoe. Voor een nieuwe button. Hoe laat heb je een afspraak? 2:30. We zijn nou in Frencher. Ja, moet nog 22. Ja, dan ben je er dan net. Nee, nee. Je gedachten zijn automatisch. Bij mijn vrouw die overleden is. En hoe lang is dat, Lee? Dat wordt komend in januari. 4 jaar. En is het nou ook meer worden? Dat je vaker alleen nog tot kuiring hebt? Omdat de vrouw er net meer is. Ja, dat doe ik dan wel meer. Ja. Gewoon omdat je houdt het in huis niet makkelijk uit. Wat nou? Heb je betocht? Wat zeg je? Heb je betocht? Ga je dan maar de bus? Even een stukje eten en dan gaan we weer verder. Goeie. Wat ben je helemaal aan het doen? Hoenenlitten. En wat voor hoen is dit? Een dwergtekken met chihuahua er terug in. Ongelooflijk wat een lief beestje. Ja. En van waar is de hoen? Wij passen op hem op. Dus hij is net echt van ons.
Maar dan mag je ze nou en dan dus ook even de hoen uitletten. Ja. Want Jim hebben van de middag vrij van squallen. Ja. Wat doe je hem gewoon waar dan op bewaars die te middag? Is dat altijd de hoen uitletten? Nee, soms ik wel naar de voetbalskwallen. En of piazzi. Ja. En wat is de voetbalsquallen? Nou, wij zitten maar in het terrein op voetbal, dus dan ga je op Skatsenburg dan even oefenen. Ja, extra. Oké, Jim in het traaien voetbal, dames. Ja. Maar we nog meer, we hebben 10 vankers in het team. En waarom vind je hem voetbal zo leuk alle traaien? Ja. Nou, we hebben een heel famkesteam en dan ben ik sterk, want we hebben nog maar 1 keer verleden. Ja. En 1 keer gelijk spelen en de rest hebben we al gewonnen. Ja. En hoe heet de hoen trouwens? Maar lief. Kom. En is Madeline een wat leuke hoen? Ja. Alleen dan ga ik blaffen voelen. Nou, valt nou aardig daar. Ja, nou wel.